Bravi Café. Sinds 10 jaar importeren wij deze. Het is een hobby van ons geworden. De laatste jaar is het bedrijf in handen van Gianni en Valeria, broer en zus Chiravegna. En dat is ook wat u ziet staan, Bravi Café van Chiravegna. Ze ontmoeten op een beurs. Aangeraden door iemand die zei, die mensen moet je hebben. En ze hebben gelijk gekregen. Hun manier van branden is prachtig. Het is zo Italiaans en zo mooi zacht en vol van smaak. Dat sowieso deze Bravi Café 100% geheel mijn hobby mag worden genoemd. Een kleine brander, maar wel hele precieze jongens hoor. En zij zijn specialist in zachte smaken. Het is een klein bedrijf, maar ze zijn steengoed en ze hebben de mooiste Arabica's die je maar kan bedenken. Heerlijk van smaak. En die Arabica's die komen voornamelijk uit Brazilië, Honduras, Guatemala, San Salvador en Colombia. En de Robusta komt voornamelijk uit plekken als India en Indonesië, maar ook wel een beetje uit Ethiopië. Wij werken voornamelijk met Arabica's, maar daarover straks meer. De Bravi Café Superior is voor 70% de 100% Arabica van Bravi Café. En dan rest er 30% voor Robusta boontjes uit Indonesië en India. Waarom die Robusta boontjes erbij? Wel nu, dat geeft een extra kick voor degene die koffie met melkproducten drinken, zoals een cappuccino en een latte macchiato. Laten we dus een cappuccino maken. Eens kijken hoe die eruit komt. Kijk, en zo ziet dan een cappuccino eruit. Ook daarin een alle kleurenlaag. Beginnend bij donker, dan iets lichter, dat is de crème laag. Dan wat menging met de cappuccino melk. En zo moet hij doen. Toch komt deze koffie er prima doorheen. Hij smaakt echt ook naar koffie. Zo moet een cappuccino zijn.